kreeg omgeleid tot stadsomroeper. Wij hebben Joert misschien wel de belangrijkste dag voor stads- en dwarpsomroepers in Nederland en België. We hebben Joert de laatste ronde van het NK en het Lage Landentoernooi. Jan met de stok. Jan met de bal. Van oudsher ben wij eigenlijk het nijs. Op het moment dat er wat gebeurt in de stad. Boeren, burgers en Er buitenlui. wie een geboorte of er wie een begrafenis. Toen waren er nog geen kranten. Toen waren er nog geen nijs. Toen waren er geen televisie. Heeft u dat goed gehoord? Zeg het volk, kom alle! Jim wie doen de kranten van Wij vroeger. waren de kranten en de nijsbringers van vroeger. Wat maakt een stadsomroeper een hele goeie stadsomroeper? Ik denk dat dat is dat je een voorkomend uiterlijk hebt en over een beste stem beschikken kennen. Je moet er vrijwijs niet voorkomen. Je moet een dragende stem hebben. Je moet duidelijk wijzen in dat wat je zegt. En ik denk dat dat wel de belangrijkste ding binnen. Maar je moet er voornamelijk jezelf wijzen. Nou moet je strijden je jouw zoon. Nee, oorsom, hij moet strijden, dus je mij. Maar hij had de meeste kansen. Jong talent, machtig. Ben ik trots op. Is die heid die grootste concurrent? Het is mijn grootste voorbeeld. Daar heb je ook weer gelijk in. En waar gaat winnen? Het waar ik net te zeggen. Hij moet zijn best wel. Maar ja, hij heeft natuurlijk een jongere stem. Er zit een generatieverschil tussen. Boeren, burgers en buitenlui. Hoort in Eelst, de allermooiste van de 11 steden. Genieten in hemelse sfeer. Een goed bewaarde schat. Ik zou zeggen, zeg dat voor. Zeg dat voor. Wist, het is een jurysport. En de jury, dat is, ik zou net de rullen willen meisje. Hoe die Jan Sjoerd het? Ik vond dat er wat gespannen weer. En die heid? Ik vond zijn tekst heel erg sterk en ik weet wat zijn stem is. Dus ja, ik gok heel stiekem op een 1, 2, 3 ergens hier uit Friesland mee. Nummer 3 is geworden Harmen de Vries. Nu nummer 1. En dat is Jan Sjoerd. Ja! Dankjewel. Snitspoppen! Mooiste stad van Friesland! Dat u dat maar even hoort!